Kritiek op Barbara Visser, maar ze mag blijven. Het is donderdag 11 juni. Dit is Zeeland Nu. Debat over kazerne herhaling van zetten. Arrestatie in Middelburg voor loodgietermoord. En plannen voor eerste sportevenement sinds corona. Dag dames en heren. De Tweede Kamer debatteerde vandaag opnieuw met staatssecretaris Visser van Defensie over de Marinierskazerne. Aanleiding was een artikel in de Volkskrant waaruit zou blijken dat Visser de Kamer niet goed heeft ingelicht. En ik praat daarover verder met politiek verslaggever Marcel de Kranen. Wat was het voor debat, Marcel? Nou, het grote debat over die verhuizing van die Marinierskazerne naar Vlissingen, dat is eigenlijk al geweest. Dat was op 20 februari. Dat was het niet. Het was ook in een andere zaal. Het was in de oude vergaderzaal van de Tweede Kamer. Vanwege de coronamaatregelen konden mensen dan ver genoeg uit elkaar zitten. Het was ook maar een commissievergadering, een defensiecommissie. Ja, en veel van wat werd gezegd, dat hadden we ook al eerder gehoord. Luister maar. Afgelopen zaterdag, velen hadden het er al over, meldde de Volkskrant in geuren en kleuren het verhaal van de beslissing om de Marinierskazerne niet naar Vlissingen te verhuizen, maar naar Nieuw-Milligen. We hebben daarover in februari een plenair debat gehad. 19 keer heeft de staatssecretaris expliciet spijt getoond. Maar de vraag is, was 19 keer genoeg? Ja, want nou stelde de Volkskrant afgelopen weekend dat de staatssecretaris al in 2018 en niet pas vorig jaar was begonnen met het zoeken naar een andere locatie dan Vlissingen. Zeeland zou dus nog langer voor het lapje zijn gehouden. Wat zei ze daarover vandaag? Nou, eigenlijk herhaalde Visser haar brief van gisteren. Ze zei ja, ik had moeten zeggen 2018, ik zei 2019. Dat was een verspreking. Waar het ook over ging was de rol van de minister, CDA-minister Ank Bijleveld. In hoeverre is die nu betrokken geweest bij het hele proces? En Visser zei daar dit over. Het is vrij gebruikelijk op een departement waar je met elkaar samenwerkt, waar ook gewoon een ministeriële verantwoordelijkheid geldt, dat je met elkaar, als het gaat om grote politieke besluiten, dat je dat met elkaar deelt. Dat je daar elkaar in meeneemt. De heer Van Helvoort gaf het denk ik goed aan. Het zou juist heel erg gek zijn als je dat niet zou doen. Dus dat is ook gebeurd. Dus de minister was, zoals ik u ook gisteren in de Kamerbrief heb gemeld, gewoon betrokken bij het proces. Maar uiteindelijk geldt dat ik de politieke verantwoordelijkheid voor dit dossier draag. Ja, heeft zij het op enig moment moeilijk gehad tijdens dit debat? Nee, eigenlijk niet. Henk Krol liep nog even te zwaaien met een motie van wantrouwen, maar daar had ook niemand interesse in. Nee, het liep af met een sisser voor Visser. Het is wel zo dat D66 zei, ja, het is eigenlijk pijnlijk dat we het weer over dit dossier moeten hebben, vanwege dat Volkskrant-artikel. Want eigenlijk kent dit hele verhaal alleen maar verliezers. Dankjewel. De internationale wielerwedstrijd Binkbank Tour moet komend najaar het eerste grote sportevenement in Zeeland worden sinds de coronacrisis. Het peloton komt naar Vlissingen en naar Filipijnen, als alles doorgaat. Vanmiddag werden op het stadhuis in Vlissingen de contracten ondertekend die de komst van de Binkbank Tour mogelijk maken. De krabbels werden gezet door organisator Rob Descar uit België, de provincie Zeeland en de gemeenten Vlissingen en Terneuzen. 2 dagen topwielrennen in de provincie, want de wedstrijd maakt deel uit van de World Tour, de hoogste competitie. De Binkbank Tour start op 29 september in België. Een dag later volgt een korte tijdrit in Vlissingen. En op 1 oktober is Filipijnen de startplaats van de etappe naar het Belgische Aalter. De Binkbank Tour moet het eerste grote evenement worden in coronatijd. Er zijn dit jaar heel veel evenementen uitgevallen. Onder andere de ZLM Tour. Die zou in Vlissingen een tijdrit organiseren. En eigenlijk vullen we dat gat nu op met deze tijdrit van de Binkbank Tour. Dat past mooi in wat we als Zeeland willen. Namelijk wielerevenementen ter promotie van de provincie. Dit jaar kan er bijna niets en wij hopen dat dit doorgang kan vinden. Ja. In Vlissingen is verslaggever Stefan Nijpjes. Ja, Stefan, het eerste grote sportevenement in Zeeland tijdens de coronatijd. Maar hoe groot is nou de kans dat alles doorgaat? Ja, niemand die het eigenlijk weet, hè? Want er is natuurlijk nog veel onduidelijk. Onder welke voorwaarden mogen sportevenementen in Nederland weer na 1 september georganiseerd worden. Het is voor de organisatie onduidelijk. Maar de organisatie wil natuurlijk wel verder met de voorbereidingen. En houdt eigenlijk met alle scenario's rekening. Ook met het scenario dat het eventueel toch niet doorgaat. Of dat het doorgaat met andere maatregelen daarbij. Een voorbeeld kan zijn dat er een betere scheiding gaat zijn tussen renners en publiek. Dat er een kleiner aantal ploegen in hetzelfde hotel gaan logeren. Maar we zijn daarover in gesprek met UCI. Het is vandaag 11 juni.
dat wij met elkaar spreken en we praten over een wielerwedstrijd op 30 september. De wereld verandert bijna per week, in ieder geval wel per maand. En we hebben dan volgens mij nog ruim 3 maanden te gaan. Dus ik heb werkelijk geen idee wat dat betekent. Ja, en, het kan zijn dat de wereld er weer heel anders uitziet op 30 september. En we volgen uiteraard heel nauw op de voet wat er gebeurt door de beslissingen die overheden nemen. Er zullen heel veel veiligheidsprotocollen doorlopen moeten worden. Dat betekent dat je week na week, maand na maand de stand van zaken op moet maken. En dat is ook goed, want we kunnen alleen maar organiseren als het veilig kan. Daar is de organisatie verantwoordelijk voor, maar als overheden zullen we daar zeker op letten. Ja, en Stefan, voor de mensen die de renners willen zien, waar komen die straks allemaal langs? In Vlissingen op woensdag 30 september start de tijdrit op de Nieuwe Dijk. En dan rijden de renners over de boulevard en dan daarna komen ze over dit fietspad. Gaan ze weer richting het einde en dan komen ze uiteindelijk weer terug bij het Stadhuisplein. Maar dit fietspad is wel aardig omdat dat een spectaculair beeld geeft. Het is hier heel smal en als het stormt ligt er zand. Dus dat kan ook nog best wel een beetje gevaarlijk zijn. En dan een dag later, die donderdag de 1e, dan start het peloton in Philippine. Eerst 2 plaatselijke omloopjes, daarna een passage door de Sluiskiltunnel. En daarna gaan ze richting Zelzaten en richting Aalter in België. Dankjewel, Stefan. Er is een man in Middelburg gearresteerd in de zaak van de gewelddadige moord op de Belgische loodgieter Johan van der Heijden. Het gaat om een 23-jarige man. Hij wordt niet verdacht van de moord zelf, maar wel van diefstal met geweld, afpersing en gijzeling. Resten van het lichaam van de Belg werden gevonden in het Schelde-Rijnkanaal bij Oud-Vossemeer. Er zijn nu 8 mensen aangehouden en het motief voor de gijzeling en moord zou geld zijn geweest. Bij een ongeluk in Vlissingen is gisteren een 42-jarige vrouw in een rolstoel zwaar gewond geraakt. De vrouw werd aangereden door een automobilist die drugs had gebruikt. Ook een andere auto werd geraakt. Volgens getuigen waren de 2 auto's aan het racen over de burgemeester van Woelderenlaan toen het ongeluk gebeurde. Het slachtoffer is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. En hoe het nu met haar gaat, is niet bekendgemaakt. De gevaarlijke zanddijk bij Ierseke wordt verbreed als het aan gedeputeerde Harry van der Maas ligt. Het is volgens hem de enige optie die financieel haalbaar is en die gesteund wordt door de gemeente Reimerswaal. Het werk zal in 2 fases worden uitgevoerd. Rotonde Nishoek, maar ook vooral de ontsluiting van het industrieterrein. Daar gaan we snel mee beginnen, dat noemen wij fase 1. En het middenstuk, inderdaad, dat raakt ook mensen die daar wonen. Daar nemen we wat meer tijd voor om met die mensen ook in gesprek te gaan. In het najaar beslissen provinciale staten definitief hoe de zanddijk wordt aangepakt. En het werk zou dan in 2022 kunnen beginnen. De gemeente Capelle hoopt dat mensen na het opruimen van hun huis nu ook de buurt willen aanpakken. Er worden gratis afvalgrijpers uitgedeeld om zwerfafval op te rapen. De afvalopruimer uit Capelle, die dat al een jaar lang vrijwillig doet met zijn bakfiets, is blij met wat extra support en komt je op gang helpen. Bewoners in Capelle kunnen zich opgeven voor een gratis grijper. Die kom ik brengen, dan ruim ik de buurt even op en dan kunnen mensen zelf met de grijper aan de slag gaan. Vandaag, 65 jaar geleden, werd de Lange Jan in Middelburg officieel heropend na een restauratieperiode van 15 jaar. Het echtpaar Steenaert zag de toren vallen in mei 1940 en volgde de opbouw van het icoon van de provinciehoofdstad. Zeeuwen, ik kan niet langer waken over Julder mooie land. Ze hebben mijn kroon eraf geschoten en mijn ogen uitgebrand. Ze kenden elkaar toen nog niet, maar op 17 mei 1940 deden ze wel allebei hetzelfde. Ze zagen de vernietiging van de Middelburgse binnenstad. Jan was bij een boer in Siruskerke. Vanuit het erf van die boerderij heb ik Middelburg zien branden. En vanaf de Middelburgse Veerseweg keek Mien met de ogen van een 5-jarige naar de brand. Ik heb Middelburg zien branden, dat weet ik nog wel. En verder moet ik eerlijk zeggen dat ik meer belangstelling had voor de pyjama van mijn buurman.
Later werd duidelijk wat er was aangericht. Ja, dat was heel erg. De straten werden eerst wat opgeruimd, dat je er tussendoor kon. En ja, winkels waren weg. Het vreselijke was dat je natuurlijk rondom je heen mensen zag die gedood waren. Maar Middelburg herstelde en ook de Lange Jan werd gerestaureerd. Mien maakte dat van dichtbij mee. Ik zat op de HBS, hier zo dus net tegenover. En daar hadden we een lerares geschiedenis en een tekenleraar. En die namen ons mee naar de opbouw van de abdij, maar ook van het stadhuis. Zo luidruchtig en dramatisch de toren instortte in 1940... zo geruisloos ging de officiële heropening 15 jaar later aan Jan en Mien voorbij. Daar had men ook wel meer werk van moeten maken, vind ik. Ik vind er ook... heb jij wel eens een boekje bij ons gezien dat erover gaat? Nee. Mijn stem kan niet langer klinken door de stad en ver in het rond. Maar mijn voeten bluwen even vastgegroeid in Zeeuwse grond. Een wisselende dag was het, die grijs begon, een paar buien hier en daar. Maar in sommige delen van Zeeland scheen gewoon de zon. Morgen is het warm en vrij zonnig. Het wordt een beetje benauwd, is de verwachting. En later op de dag is er ook kans op regen of onweer. Vandaag in Binnenste Buiten. Een kijkje in een eeuwenoud huis in Zierikzee. Ons huis was aanvankelijk een 3 meter smal woningje, gebouwd in 1650. In de eeuw daarna heeft een dokter zijn huis hiernaast gebouwd. En dit werd de bediendenwoning. Dat zie je dus nu. En daarna Jules met het uitgebreide weerbericht. Een fijne avond. Dag.